Entrenador de Manchester United, Luis Van Gaal, confirma que el delantero colombiano Radamel Falcao ha sufrido otra lesión que está alejado fuera de cancha para 2 semanas más. Falcao está poco decepcionado que no por junga, seguro está decepcionado. El torneo internacional de beach tennis continúa para estar que está controlado para turcos Bainahor, ahora también turcos positivo. Mientras que Wegenan tomar lugar y otro Wegenan acaba, me estoy reportando que But camina Turcos está controlar y también para Wegenan sigue en horario que está programado. Aunque tiene Wegenan que está un ticket más largo, mirando el nivel y calidad, todo está así, todo lo posible. Para Turwega tomar lugar, más o menos, na hora estipulada. Mensen lopen bij de banen die met walkie-talkies rondlopen en die doorgeven wanneer er een veld vrijkomt en wanneer er dus mensen klaar zijn. Zodat wij meteen de volgende wedstrijd erop kunnen zetten om te zorgen dat die doorloop gewoon heel lekker blijft lopen. En dat als er mensen nog niet op hun baan zijn, geven ze het ook door, roepen we het nog een keer om. En zo gaat dat allemaal vlekkeloos tot nu toe. Er is een controle op die wedstrijden zelf? Nee, de spelers die leiden in principe hun eigen wedstrijd. En er wordt inderdaad gewoon op fair play wordt uitgegaan en dat iedereen gewoon eerlijk speelt. En dat gaat ook wonderbaarlijk goed. Dus dat, We gaan vanmorgen vroeg tot nu toe, gaat het alles in orde? Het gaat tot nu toe inderdaad boven verwachting goed. In het verleden hebben we meestal wel een half uurtje vertraging gehad. Maar nu liggen we keurig op schema, dus niks te klagen. Ja, en dit jaar met lichte veel meer wedstrijden? Ja, we gaan tot laat in de avond door. Tot rond 10 uur 's avonds kunnen we doorspelen. Dus dat is wel heel erg fijn. Vertel eens van het werk. Een paar dagen, een hele week hier in de hete zon van Aruba. Niet aan de kou van Nederland. Hoe voel je het? Nou, het voelt heerlijk. Het voelt elk jaar weer als thuiskomen op het moment dat ik hier weer aankom. En ik vind het heerlijk in die warmte. En ja, het is gewoon, je blijft continu aan de gang. Dus daardoor is het zo lekker. Af en toe even een frisse duik in de zee nemen. En dan kunnen we gewoon er weer tegenaan. Dus dat is geweldig. Zo blij op Aruba? Ja, fantastisch. Heerlijk hier. Amante de beach tennis, já domingo tarde para 4 horas, a TV lota live com Wegenan de categoria Pro, e Wegenan final para 4 horas da tarde, com o setor para 7h30 da noite. Mira, bom Wegenan de beach tennis, e já sabe a noite para contra Algieri. Mira, aqui na TV, claro que o horário cambia na América, pelea com 10 horas da noite, não? Não tem aqui bom, 10 horas da noite, pelea na Tacunza, já sabe. Aqui na TV eu vou mirar também, live.